boerenwetering. Aan de overkant, achter een slijtplek in het groen, witte stenen, witte kruisen en toch geen veerman te bekennen. Niets, behalve een manke hond op de vergeten wandelweg. Dit water is zo stinkend stilstaand, zo donker en zo troebel, de kademuur zo overwoekerd, dat het is alsof de goden lang geleden hun hiernamaals hebben opgedoekt. Alleen bij vlagen, nog een zware adem, het zuchten van een branding van blad. En soms een eend verandert in zijn eigen echo. Geluiden die de stad een moment doen verstommen. Net als de stem die zegt, daar ben je toen verdronken. Daar ben je toen meegenomen. In de bangste dromen van je moeder. Ben ik hier werkelijk vertrokken? Al kom ik zeker in gedachten terug. Spiedend als een visser. Wachtend op een rimpel. Een beweging uit het niets. Bijvoorbeeld een roeispaan. Twee bleke silhouetten. En een hond. Die met een scheve sprong het bootje laat schommelen.